Het heette eerst de dikke vette teringburger, dat had ik in gedachten. En dat is uiteindelijk de bruine fruitschaal geworden. Geweldig. Hey, leuke Sjost. Ik zeg laatst op het internet dat ze binnen kwart in Neushoorn in Ljout het snackfestival hebben. Oh fuck, frituurfestival dus. Maar ik ben wel heel benieuwd wat het inhoudt. Dus ik ga afsprutsen met Jornt van de bruine fruitschaal. Dat is het cadeautje. Wat hast u liever? Een frikandel of een kroket? Hangt van het moment af. Maar ik had voor een frikandel. Nee? Ja, wel. Het maakt me niks uit, want ik ben biseksueel. Dat is weer de opzet van een grap. Nou, Ja. dat zit leuk. Ik dacht, vreemd me even eens een keer geïnteresseerd. Ja. Nou, doei. Waarom een snacktijd? Zit je ooit naar het frituurfestival of niet? Ja, dat is echt een festival voor mij. Bedankt voor deze goede antwoorden. Du bent een goeie. Frituurrand. Vaak is het bestellen van snack wel vrij simpel, maar als ik hier zijn de vertraining show, dan is er heel wat te kiezen. We gaan hamkaas croissant. Croissant? Nee. Een soufflé. Dat is een oorfrans woord. Dit is Jornt uit Oeter. Hij neemt hem zelfs snack innovator. En sinds september is de douane met de organisatie van het frituurfestival. En dat vindt Jontje Maaien plak in Neushoorn. Ja, ik vind snack gewoon fantastisch. Heerlijk. Ik vond koken altijd wel interessant eigenlijk. Jornt's favoriete snack is de faillitten snack. Dit is het nierbroodje. Dit is een tosti. Het zit ragout in en het is gepaneerd. Ja. Vroeger gingen daar dus ragout met niertjes in, maar de smaak van de mensen is veranderd. Ik vind ook dat er meer aandacht moet komen voor de Nederlandse keuken op festivals in plaats van al die Amerikaanse en buitenlandse dingen. Het festival wordt voor de eerste keer houden en het is vergees. Als deelkomst, zoals al je snacks, die zien we nog net meer in de snackbar inkomst. Ik heb eigenlijk zo'n groot mogelijke variatie aan deelnemers proberen te zoeken. Je hebt bijvoorbeeld de oersnacks, vergeten snacks, het nierbroodje en die hamboutje. Turkse frikandellen, sukkukandellen. Doe ik wat met de insecten, gewoon ambachtelijke patat. Voor de veganisten, vegans, een aanbod. Lekker. Ja. Kom 19 mei van 2 tot 8. Prachtig snacktakel. Staat voor je klaar. Geweldig. Bist u nou de Jontje er echt bij in Neushoorn? Let dan een reactie hieronder achter. En als je dan toch bezig bent, doe dan een duimpje omheen. En was meer zien van de Frieske vlogger, abonneer je dan even. Tot een Jontje. Geweldig.